my god. Ja, het is 10 minuten over 12 's middags. Op een vrijdag dus. Tijd voor de vrijdagmiddagborrel. Nou, wie rij je hier langs? Hallo, buurvrouw. En het is, ja, wat is het eigenlijk? Oh, ik kon de naam niet noemen, maar er bestaat dus hier ook zoiets als een plaatselijk borreltje. Ger en Toos. Huh? Die vergeet me. Oh, wacht, kijk. Dat is de camera. Hallo, camera. Een goedemiddag. Goedemiddag. Oh god, nee. Ja, oh god, ja. Heb je nog geen tijd voor? Onderweg? Onderweg met de koffie? Mogen we dan binnenkomen? Ja. Ik moet naar het ziekenhuis. Maar wij zien Kom binnen en dat gaat veel handiger. over 10 minuten zien we wel weg. Ja, dat is ook. Goeiedag. Goeiedag. Ja, mevrouw loopt op de krukken. Smakelijk trouwens. Ja, Ja, zeg het. Mevrouw, huis. Ja, ik ken ook van de televisie, ja. jij ziet Toos. Ja. Ik ga je 50% kans, hè. Met de namen langs de voordeur, hè. Ja. En Ger. Ja. Waarom denk jij dat wij uitgerekend vandaag bij Och aanbellen? Zo niet weten. Maar wie wil de fles gevuld? 8. Bingo. Ja? Bingo! Oh, en nou is je zelf nog niet meer eens, want ik doe er anders uit koude koffie in die glaasjes. In die glaasjes. Maar ja, ik ben nou niet zo mobiel. En, Ja, dus nou zit er gewoon regenwater in. Maar Ja. normaal zit er koffie in. Want- Valt niet op. Een van de collega's zei al van, volgens mij was ik het Frank, jonge klaar, hè? Omdat het zo verkloor goed tussen de... Ja. Nou wel, ja. Nou wel. Maar de flesjes zijn leeg. Maar ik heb dat en we maken dit programma al even. Ja. Dit heb ik nog nooit meegemaakt, dat de mensen de borrel klaarzetten in de hof. Het is begonnen met rosé. Ja. In de zomerdag zit er rosé. En dan hebben we in de winterdag ook nog wel eens rode wijn gehad staan. Ja, en de mensen die daarneven komen, die praten erover, dat is toch Jean? Ja, zeker is dit John. Maar dat zit wat over Och. Is dat dan ook gevuld voor humor? Of zit je zelf ook wel van de borrel? We drinken geen een borreltje af en toe. Jawel. Ja. Op zijn tijd. Ja, zijn zeker. tijd. Op het- ja, maar het moet kennen, hè, toch? Gij klinkt ongelooflijk Meijels. Ik ben ook we zijn echte Mijlsen. Ja? Ja. Gij ook? Ik ook Ja. wel. Ja, ik ben hier 20 meter lang geboren. Er stond vroeger een noordwoning door tussen die twee boerderijen in en daar ben ik geboren. Dan wist ik dus de ganse wereld over gegaan. Ja, heel stukje, hè. Ja, we hebben al 10 jaar weg gewoond in Brabant dan, maar we zijn weer terug naar Mijl gekomen. Oké. Ja, En waar en wanneer heb je elkaar leren kennen? op kermis. Oh, Mijlse kermis. Oh, op een heerlijk. Jimmy. Op de chemie? Op een Jimmy, ik was 15 en hij was 16. Leg even uit voor de mensen die dat nemen wat een Jimmy is. Even met Raksje op de kermis, ja. dan moet hij, ja. Dat is toch met allemaal die lopende rare- banden. Ja, met die lopende banden. Ja. En dat is eigenlijk zo'n een spookhuis, maar dan met allerlei... Ja, ja. Actief. ja. En op de Jimmy, of voor de Jimmy? Eigenlijk 2 weken eerder. Ja. 2 weken eerder hebben ze een huis gebouwd. Dat was niet gebabbeld een huis gegaan. Toen hebben ze met de moord naar huis gebracht. En 2 weken daarna was mij kermis en dan zat ze onder op de vloer en ik kwam er vanaf gedonderd. Ja. En toen zei ik van, hé, ik ken nou. Ja, sindsdien. En dat is al lang geleden. Want, Dus de veels letterlijk op Toos. Veel goed. Ja. ja, ja. Ja. Stok er Wow. Wow. Ja. Ja. Wow. Ja, en al, nou al bijna, Ja, 3 jaar 50 jaar. ja, 3 jaar 50 jaar getrouwd. Dus je ziet al 3 jaar 50? Nee, over 3 over jaar 3 jaar. 50 jaar getrouwd. Oké, Ja. Ja. Dus. geweldig. Ja. En wie lang heb je geoefend voordat je getrouwd Trouwden? ziet? Ik was 29 jaar nog 20 toen we trouwden. Papa en mam moesten nog mee. Ja.
Ja, het is er al. Ja. Papa, mam moest er nog mee. En Ja, moest jij nog tekenen. tekenen, als je 19 Voor jaar 21, bent. voor 21 moest Och, joh. ze ouders toestemming geven. Ja. Oké. Was dat nog een dingetje, Ger, om de elders van Toog zover te krijgen? Nee. Dat is niet zo'n probleem. Oké. Goed, hij was al goedgekeurd. Ja, hij stond Ja. er... Ja. Ja? Ja, Hij moest wel af en toe van zijn pap naar de kapper, want zijn vroeger had je lang haar. En dus de pap zei Ja? van naar de kapper, anders kom ik er de volgende week niet in. En dan ging ik braaf naar de kap. En wie kocht Moos het dan, van die schoenvader? Oké. Ja. In ieder geval, mag de showers niet meer raken. Hij is ook in een brommer in dit Tuurlijk. tijd. Ja? Zeker. Wat hij ze er verrunnen? Krijtler. Ja, Ja. langharig tuig op een krijtlag. Ja. Spijker, Jesper, pak, check. Ja, dat hoorde zo hè. Daar was het. Ja, En dik achterop. tuurlijk. Ja. En dan En op dan wat? was je in. Nog? Scheen, neer. Was je in. Een kroeg Oh, neer. ja, want we mogen eigenlijk geen Oh. namen noemen, Oh. maar dat is dus een Was je in. ja, dat is... Meer zeg ik niet. Nee, het bestaat nog geloof ik. hè? Ja. Ja. Ja? Aan de Rieksweg toch? Ja. Goh. Over de boerderij. En dan ging je dansen. Dansen. Nou, nee. Bier drinken en ouwe horen. Bier drinken en ouwe hoeren. Ja. Goh. Hé, maar toen zei ze net, want we zien over een paar minuutjes zien we weer weg. Ik moet naar het ziekenhuis. Ja, in Eindhoven, Catharina. Ik ben 7 weken geleden op een nijd geopereerd met een heup en een bovenbeen. Dus maar dat is allemaal goed. Ik ga nou op controle, dus ik verwacht dat het helemaal goed is. Hersen in je heup gekregen ook. Die haak al 28 jaar, die hebben ze vervangen gedeeltelijk en een beetje Gerestaureerd. gerestaureerd en zo. Oké. Ja, dus. Maar dan ga ik helemaal vanuit dat het goed is, want de pin is weg. En daar ging ik verder, want ik koos niks meer zonder pin. Dat niet leuk was. Nee, de heup is, ja, dat is een van de scharnieren in De het heup. lichaam. Als ze er Ja. last van heeft, dat kan enorm veel pijn doen. En hoe ver is ze dan in die revalidatie? Goed, ik loop op krukken, ik loop met de rollator binnen, want dan maak ik niet van herrias met de krukken. En ik kan alweer op een home trainer fietsen en stukjes lopen, dus nu het gaat heel goed. Nou, wat zien de hobby's? Hebben ze er ook heupenvernieuwing? Ja, wandelen. Oh, kijk. Oostenrijk de bergen. Ja, sorry. Ah, ja, met z'n tweetjes lekker. Ja, mijn broer van gaat met de vrouw, die gaat ook uit mee. Dus, En dan gaat je met z'n veren je dan naar Oostenrijk Ja. en dan lange tochten maken? Ja, maar in ieder geval, zeker weten dat boven een huisje is waar te drinken en te eten ligt. ja. Ik herken het. Ja. Dus gewoon voor de middag morgen dan lekker lunchen, Ja. Ja. een paar putjes en dan weer berg. Ja. Ja, dat was ook altijd een belangrijke reden waarom we de kinderen altijd meekregen op die lange wandelingen. Dan zeggen van ja, maar aan het Boven is eind, dat, daar ja. boven is, en dan mag je pakken wat je wilt en dan, ja, dan gingen ze mee. Ja. En dat was... Ja, onze dat dochter is was altijd goed meegegaan. Ja. We hebben dan een dochter, maar die gaat altijd is uit goed meegegaan. En nou, de kleinkinderen van ons, die gaan ook weer hier mee de bergen. En die vinden dat heerlijk. Dus het is de bedoeling dat dat weer hier lukt. hè? ja, en daar ga ik Ja. vanuit dat dat ook weer kan. Ja. Tegen je was een vakantie voor opgeworpen. Ja. Ja. Nee, dit jaar zijn we Nels geweest. Want hij ook nog even zijn hartinfarct gehad. Gaan we er ook nog bij. Daar zijn meer last van gehad dan ik. Ja, dat wel. Want? Ja, Schrik. schrik. Ik het niet. Nee? Nee. Hij heeft er, Ik voel het, hè. Wat gebeurde er precies? Wanneer? Nee, niks gewoon. Ik hij kreeg een raar gevoel in mijn mond. En ik word heel onrustig. Ja. Ja, dus ik ging door op de bank zitten en ik kon niet lopen. En toen naar de dokter. En die zag ook niks. Alleen in het bloed zagen ze het. Ja. Dan kreeg je het nieuws Dan van, kreeg u je bent het hartpatiënt, staat al aan uw leven lang. Oké. En wat moest ze de pillen verslikken? Ja, Ja. dat wel. Dat wel, Bloedverdunners. ook. Ja. Hoofdzaak bloedverdunners en een beta-blokker, waar ik ook niet blij mee ben. Want? Een beta-blokker remt. Als je er iets wilt, dan zit hij van nee. Dan kan het dus zien dat als hij in Oostenrijk een berg oploopt, dat ze door de beta-blokker Dan teruggefloten kan ik wordt. hier dikker moet stoppen. Ja. Ja. Oké. Maar hij probeert, ben nog steeds in onderhandeling met de cardioloog dat hij eraf moet. Ik heb zo'n Ja. Piezovic, ze luistert nog niet naar mij. Ja.
Nou ja, goed, als ze een berg maar opkomt, hè. Ja. Maar doe zeg je net van 28 jaar geleden al een neeheup gekregen, dan was ze er vroeg bij. Ja, was gevallen Dansten. bij dansen. Feestje. Oh. Was dat een beetje eigen schuld? Dikke Nee, bult? dat was niet mijn schuld. Nee. Een collega van haar die deed mij Het was Dus een die- bedrijfsuitje van ons ploegje. En dat was een dansvloer met zo'n randje. Ai, en dat was net te veel. Dat Als was je net dat te veel. valt, net verkeerd wel, ja. Dat doet de Ja. been. Bedrijfsuitje. Valt dat dan ook onder bedrijfsongevallen? Nee, dat Nee. niet. Dat niet. Nee, Oh, dat was een vrijwillige Ja. feestje. Ja. Ja. oké. Maar goed, die heup had het 28 jaar lang volgehouden. Onbegrijpelijk. Dat vind ik ook iedereen knap. Ja. Dus het puur antiek staat erin. Hè. Er heeft niks opgebroken. Nee? Nee. Die nog al die is er keer gewoon. Nee, ik heb kon het niet het eens zelf niet meer meegekregen. Nee. Ik denk wel dat bij ook, want je kent elkaar al heel lang, maar dat, de humor is wel een gezamenlijk Dingetje, dingetje, hè? Ja. Ja.